Ook in de mensfysiekklasse. De heren boven 1,79 meter. En zodra je het seintje krijgt van onze backstage manager, mogen de boys on stage komen. In deze klasse heb ik 9 deelnemers. De mensfysiekklasse gaat het niet alleen maar om de spieren, maar ook het totaalplaatje. Goede verhoudingen, leuke koppie. Alles wat ik dus niet heb. Heren, mensfysiek boven 1,79 meter on stage. Mogen de eerste 5 heren naar voren komen, dat is wat blijft voor jullie. Heren, kwartslag naar rechts. Kwartslag naar rechts. Kwartslag naar rechts. En kwartslag gezicht naar de zuur. Dank jullie wel heren, terug in de line-up. Mogen de volgende 4 heren naar voren komen. Heren, kwartslag naar rechts. Kwartslag naar rechts. Kwartslag naar rechts. En kwartslag gezicht naar de jury. Dank jullie wel heren. Terug in de line-up. Heren, maak je gereed voor de first spell-out. Dan weer naar voren. Nummer 76. 78. 79. 82. En 84. Heren, kwartslag naar rechts. Kwartslag naar rechts.
kwartslag naar rechts. Kwartslag naar rechts. En kwartslag gezet naar de shoe.